eigenlijk hoort dit verhaaltje niet thuis op dit kanaal, maar ik doe het toch, want ik denk dat met deze tip dat ik heel veel mensen gelukkig maak. Let op, Cristobaldi, dat is een vriend van mij uit Italië, die kom ik een tijdje geleden tegen en die zegt tegen mij, Harry, pilletjes, pilletjes. Hij spreekt nog steeds heel slecht Nederlands. En hij bedoelde pilletjes, pilletjes. Dus hij zegt, pilletjes, pilletjes. In je maag, zegt hij, in je maag. Zeer. Ja. En dat klopt. Want als je heel vaak medicijnen neemt, dan krijg je last van je maag. Want dat gaat vervelen. Je voelt je misselijk. Of je loopt de boeren de hele dag. Dat hebben mensen die veel medicijnen gebruiken. Nou, goed. Hij zegt tegen mij, hostie, hostie. Hostie, hostie. Ik denk aan vroeger, aan die kerk, weet je wel. Dan moest je zo, gaan staan. Ja, en dan kwam er zo'n pedofiel, weet je wel, een van die carnavalskleren. Hup, en die drukte dan zo'n hostie, weet je wel, van dat brood op de tong. Nou, hij zegt, dat moet je gebruiken. Ja, hij bedoelde eigenlijk, want het was me een warm verhaal uiteindelijk, maar hij bedoelde te zeggen, je moet pilletje in eetpapier stoppen. Dan gaat het eigenlijk langs je maag, komt het direct in je darmen en dan heb je geen last van je medicijnen. Nou, dat is een tip, die kan je nergens vinden dan alleen hier bij mij. Dus je moet eetpapier gaan kopen, dat haal je gewoon overal, kun je zelfs bij Amazon, kun je dit kopen. Kun je dit bestellen. Of je bestelt het gewoon bij de bakker, want die heeft het ook. Weet je wel, de onderkant van gebakjes. En noem het maar op. Eetpapier. Dat is hem. Die knip je zo af. Knip je een stukje van. Hier, let op. Zo. Knip je een stukje van. En één knip dan. En, nou dat leg je neer, je neemt een klein beetje water, hier, maar echt een druppeltje, heel weinig, heel weinig. Dan wordt dat papier heel zacht, daar gaat de pil in, zag je hem, hier ligt de pil. Dan gaat het papier, let op zo, met pil en al, draai je dat zo over die pil heen. Hier, let op, zo, hup, vouw je keurig op. Zo, stop je in je mond, hop, slokje water, en weg.